Welkom, welkom bij een nieuwe video. Nou, je ziet het, paraplu, regenjas, pet. Een video waar ik het ga hebben over veel kleur. Dat je denkt, ik heb zin in de zomer. Is de dag dat ik ga filmen met heel veel regen. Dat mag de pret niet drukken, dus des te meer zin hebben wij in kleur. Ik ga gelijk een kijkje nemen bij de H&M die verbouwd is. Waar ik eerder hier stond, beteuterd en dus teleurgesteld dat hij dicht was. Nu ga ik kijken hoe die van binnen is. Wat hangt er nou eigenlijk in de winkels als het gaat om kleur? Nou, eigenlijk alles. Je kan alle kanten op, of je nou van heel fel houdt, van pastels, van gedempt, tot full color, tot ga zo maar door. Het kan allemaal, van grijze kleuren, felle kleuren. Eigenlijk een beetje wat ik nu aan heb, zijn allemaal een mix. En we zien zelfs ook zwart, wit en grijs. Dus waar hebben we het over? Alle kleuren kunnen. Het is aan jou welk feestje je ervan wil maken. Dus ik hou sowieso heel erg van kleur. Ik hou ook van onverwachte kleurencombinaties. En dat is altijd hetgene wat ik denk, heerlijk, daar kan ik helemaal op losgaan. Dus ik ben een kijkje gaan nemen in Den Haag, wat ze daar allemaal hebben hangen. En ik ben verschillende winkels langs gegaan. Ik kom gelijk binnen en het is alleen maar roze, wat ik hier zie. Heerlijk kleurtje. Het is ook de laatste tijd bij mij best wel veel aanwezig. Die is heel lekker. Kijk, zo'n combinatie. Zo'n topje met een soort. Het lijkt alsof je een playsuit aan hebt. En ik hou sowieso echt van deze tinten allemaal. Te leuk. Laat ik nog zien. Ik heb nog iets Chauvet Bonprix. Ook echt helemaal in die tinten. Dus heerlijk. Ook een linnen. Om te dragen natuurlijk als het warm weer is. Ik zei al, ik heb ook wat dingetjes bij Bonprix besteld. Het is heel tof. Namelijk een roestkleurig linnenpak. Zomerpak. Heel mooi blazer. Ik hou van blazers, ook al is het heel erg warm weer. Dus dit vind ik echt te gek. En dit is echt een kleur die kan je met zulke mooie kleuren combineren. Dus ook al is dit een soort gedemptere kleur, een roeskleur. Denk je, dit is meer voor de herfst. Nee hoor, kan ook gewoon de zomer. Met bijhorende shorts. Hele leuke Bermuda. Let wel op, het is niet echt een mega high waist. Want ik ben de laatste tijd heel erg gewend dat alles tot boven mijn navel uitkomt. Dit is een gewone lengte, hoogte. Maar ik heb wel al de broek in maat 42 moeten nemen, want veel best wel klein. Dus ik ben maar blij dat ik die maat had genomen. En Josh heb ik ook een 42, maar die had veel kleiner gekund. Maar om een loose fit effect te hebben, is dat natuurlijk wel heel erg tof. Ik laat een aantal looks zien dat ik ook inderdaad de combinatie maak met iets anders. Namelijk met dit hele leuke jurkje. Kijk hoe mooi als het komt kleur gaat en mooi met rood. Kijk hoe tof. Heel mooi poederachtig jurkje. Heb ik zelf ook, heb ik maat 50 van gepakt. En is het wel vrij los. En dat vind ik ook wel heel mooi. Want dit zijn echt jurkjes. Mooi feestje of als je lekker op vakantie gaat. En dat inderdaad heel mooi met een hakje doet of juist met stoere laarsjes. En kijk even als je dit dus bij elkaar doet. Oh. Dit is wat ik dus bedoel. Een sucker voor kleurencombinaties. Dit is waar ik heel blij van word. Fantastisch. Heel erg mooi. Dit is ook heel mooi met rood inderdaad. Maar ook met dat oranjige lila. Of juist inderdaad met grijs. Fantastisch mooi. Ook heb ik nog deze rok. Super mooi. Dit is heel mooi plat bij de heupen. Maar wel heel lekker losvallende. Inderdaad. Katoenen rok. Er zit ook ergens een split. Dus het is super leuk om inderdaad lekker zwierig op een warme zomerdag te dragen. Ook deze combineerde ik dus met een blazer. Diezelfde roestkleurige blazer. Super mooi. Kijk, hier heb je ook die leuke shorts. Heel lekker materiaal. Ik ben in het filiaal wat helemaal verbouwd is. En heel leuk, ze hebben nu ook de home beneden al een deels gedaan, zeg maar. Het was eerst altijd helemaal bovenin. Nu hebben ze het ook beneden al gecombineerd, dus dat is wel heel tof. Dus voor alle kleding moet je wel echt naar boven. Oh my god, kijk, deze vaas is toch helemaal fantastisch. €40. Ook leuk als dekbed natuurlijk, kleurtjes. Kijk dan hoe leuk deze zijn. Echt enig. Boven ook lekker veel kleur. Ja, ook al. Het is echt wel echt een van mijn favoriete kleurtjes, denk ik.
Mooi dat geel kun je met heel veel mooie dingen combineren. Hè? Voor de zomer zie je dat niet zo snel. Kijk hoe mooi. Ook die mooie kleur bij Max Mara. Kijk, even hoe mooi de etalage is. Nou, niet alleen de kleren en de kleuren even hebben een opfrisbeurt nodig. Ook mijn haar. Dus ik ga nu even tussen het shoppen door. Ga ik ook even snel naar de kapper. Afspraak gemaakt. Om mijn haar ietsje lichter te maken. Alleen in de voorkant. Want ik vind het nu heel erg mooi in het donker. Dus ik zal niet heel veel veranderen. Maar net aan de voorkant een paar streepjes. Dus even tussendoor naar de kapper. En dan gaan we weer back on track met shoppen. Nou, en kleuren is natuurlijk ook heel goed voor mijn haar. Ik ben heel blij dat ik geweest ben. Nu is het wel ietsje lichter aan de voorkant. Verder heb ik niet heel veel gedaan. Gewoon een soort opfrisbeurt. Zo, mijn haartjes zijn wel mooi. Het is helemaal sterrel. Dat zie je niet vaak bij mij. Maar het is heel subtiel gekleurd. En dat wilde ik juist ook. Dus nu weer de regen trotseren. En we gaan kijken waar we kleur kunnen vinden. Er zit dus een kilo vintage shop hier in de straat. En ik heb hem gekocht. Onwijs leuk. Gewoon een zakken voor die kleur. Ik weet nog niet wat ik ermee ga doen, maar het was wel leuk. Kilo. Ik wist helemaal niet dat hij daar zat. Oh my god, ik word gek. Super leuke dingen. Heel kleurrijk. Dus als je denkt van, ik ben in de stad en ik wil tweedehands vintage kopen, ga je daar inderdaad even naar binnen. En ik heb hem meegenomen hoor. Helemaal geweldig. Die kleurstelling, I love. Ik heb twee dingen van dit merk. Dat heet Wille. Dat is echt zo'n, ik denk Duits, enorm plushuismerk. En dat is gewoon een hele mooie kwaliteit. Ik heb een zwarte lakjas ervan. En een hele mooie zijde geruite blouse. Fantastische kwaliteit. En dit is ook wel zo'n mooi item. Het hing er echt dat je dacht, wat moet ik ermee? Het hing eigenlijk zo aan een hanger dat ik denk, ik weet niet wat het is. En je ziet ook de knoopjes zitten en achter. Heel gek. Zo'n flap. Ja, het is een beetje zo'n ja, flappen ding. Het heeft mouwen. Maar het is gewoon heel grappig als ik het los laat hangen. Inderdaad, ik denk dat ik het gewoon combineer met een short of een denim short of een gekleurde short. Ik moet even kijken wat ik heb. Ik heb een roze, maar niet deze kleur. Maar ik denk dat het heel tof kan zijn. Lekker losjes laten hangen en... I love it. Hier staat maat 44 in, maar dit is gewoon maat 10. Want je ziet, het is een enorme grote, wijde lap. En ik denk dat zelfs maat 52 het is gewoon pas. Dus het is heel erg, ja, shop the shape. In een overtreffende trap. Maar heel tof. Deze heb ik dus inderdaad meegenomen. Ik was uiteindelijk volgens mij 10 euro kwijt voor dit ding. Dus zo zie je dat je altijd geluk kan hebben. En ik zag daar ook wel hele andere leuke dingen, maar ook heel veel paste me niet. Maar echt tof dat deze in de gewone winkelstraat zit. Want... En zeker aan die straat zitten allemaal heel dure merken. Dus ik vond het echt heel leuk dat deze in Den Haag zit. Zeker een aanrader. En zeker nu als het om kleur gaat. Kleur is dat eigenlijk, ja, we pakken eigenlijk alle trends bij elkaar en dan gooi je het gewoon één hoopje en dan kijk je wel welke kleur jij leuk vindt om te dragen. Dus deze keer geen trendvideo, maar wel, ja, de trend is eigenlijk gewoon
full color. Je ziet ook heel erg de trend de dopamine kleden. Dus een dopamine shot waar je inderdaad heel even een boost krijgt. Een soort van hey, een kick. Dat kan je inderdaad ook met kleur doen. Zo heb ik onlangs inderdaad een cursus gedaan over wat zegt een kleur eigenlijk. En de lading en welke energie en welke frequentie zit aan een bepaalde kleur. Dat is inderdaad wat kleuren met je doen. Dus hoe feller vaak een kleur, hoe hoger een frequentie is. En dat voel je dan ook. Misschien denk je, Edith, je bent helemaal koekoek. Maar het is wetenschappelijk bewezen. Als het over kleur gaat, gaat het ook gelijk over oorbellen, lipstick en nagellak. Dat sluit natuurlijk heel goed aan bij je kleding. Dus als je denkt van, ik hou niet zo van mega kleurrijke kleding. Kan je natuurlijk spelen met nagellak of lipstick of ga zo maar door. Ik ben echt heel erg bang voor die gel nagellak studio's. Ik heb het ooit één keer gedaan. Ik ben met mijn zusje mee geweest toen ze ging trouwen. Ik zei, nou, ik ga het ook doen. Maar nooit meer. Dus toen heb ik een hele tijd heb ik thuis eigenlijk zelf zo'n nagellak gedaan met zo'n lamp. Vond ik echt ideaal. Maar ook zelfs daar ben ik heel kleinzerig en deed het zelfs pijn als ik met mijn nagels onder die lamp ging nadat ik het gelakt had. Ik zag iedere keer een reclame voorbij komen doen en ze dacht van dit vind ik echt, dit zou ik echt willen testen. Dus ik heb ze benaderd en ik denk yes. Ze hebben me een testpakket opgestuurd en ik ga heel eerlijk laten weten wat ik ervan vind. Maar ik moet je zeggen, ik ben nu al helemaal om. Dit is namelijk de nagellak die ik heb gedaan. En het is helemaal fantastisch. Geen pijntje, geen grijntje, niks. Oh my god, zelfs ik, ubergevoelig mens, kan dit gewoon aan. Ik heb echt een te gekke box gekregen met een soort van lentekleurtjes. Kijk sowieso alleen al naar die box, hoe mooi en luxe het eruit ziet. Zwart met goud, I know, dat is echt mijn combinatie. Een box waar eigenlijk alles in zit wat je nodig hebt. Vel, voor je nagelriemen, een kwastje, alle coats. En dit zijn de poedertjes. Ja, je hoort het goed. Van poeder tot nagellak. Van alle kleurtjes die hierin zitten. Dus erg leuk om inderdaad met de lentekleurtjes in de slag te gaan. En uiteindelijk kan je deze stuk bijkopen. Want ik denk nu al van, oh, ik ga allemaal leuke kleurtjes aanschaffen. Eigenlijk wijs het voor zich. Maar je kan ook inderdaad scannen. Dat vind ik te gek aan die nieuwe merken. Die spelen heel erg in op ja, de stappenplannen volgen op YouTube video's. Of hun eigen video's op hun site. Ik heb de stappen gevolgd op hun website. Maar er zit ook gewoon een boekje bij. Waarbij je inderdaad alle stappen kan volgen. Dus het is maar net wat jij fijn vindt. Ik ben zelf al iemand, als ik het een video zie, vind ik dat veel makkelijker. Kan ik het stopzetten en dan pak ik de volgende stap. Dus je begint met een base coat. Dan, I know, satisfying. Ik hou er zo van. Ik ben ook altijd iemand die van die video's kijkt, weet je wel. Van die clean dingen en oh. Maar goed, even kwijt ik helemaal af. Top coat, dan domper je dus in dit poedertje. Dat is een soort base coat. Of je pakt al de eerste kleurlaag. En dan kwast je het af. I know. Afkwassen. Ik weet niet of het een woord is. Maar dit veeg je dan weg. Het overige wat op je vinger zit. Daarna breng je weer die base coat aan. Dompel je weer. Dus hoe meer lagen, hoe mooier het natuurlijk wordt. Het is zo simpel. Dus zeker als je die stappen volgt. Dan doe je die activator erop. Heel handig. Tjuk, tjuk. Maakt het helemaal niet uit wat je doet. Dat het maar een beetje netjes is. En vervolgens doe je twee keer een topcoat. En die zorgt er natuurlijk voor dat jij dit gewoon weken kan dragen. Want volgens mij garandeert ze iets van 3 tot 4 weken. En echt mega fijn. Erg handig. Zeker iemand. Ik hou van beauty en make-up. Maar ik ben niet een superheld daarin. Ik doe altijd maar wat. En zelfs ik kan dit. Want het zit er perfect op. Ik heb er een paar dagen erop zitten. En het is gewoon helemaal mooi. Helemaal perfecte nagellak. En ik hou niet van hele lange nagels. Ik heb altijd heel erg kort. Zelfs daarbij werkt het heel erg goed. Ik ben laaiend enthousiast. En als je die laatste laag hebt gedaan, doe je hem ook nog even met een olie. Dus inderdaad verwen je je nagelriemen en maak je het gewoon weer helemaal mooi en gezond. Qua, het voelt gewoon lekkerder. Weet je, dat het niet helemaal drogig voelt. Ik heb ook een setje erbij gekregen om, dat zijn pads. Doen als remover pads. Om de nagellak eerder eraf te halen als ik dat zou willen. Ook een heel mooi etuietje. Hier zitten namelijk van die klemmetjes in. Ik denk dat veel mensen het wel weten die met nagellak werken. Dan kan je dus zo'n pad erin doen met de remover. En dan dit klemmen zodat het eigenlijk versnelt waardoor je het af kan halen.
ik denk zelf dat ik dit echt wel gewoon een paar weken laat zetten. Want ik vind het een heerlijk kleurtje. Het past ook heel mooi bij mijn top. En ik vond het gewoon heel erg lekker. Dus ik ga kijken hoe lang het blijft zitten. Dat weet ik natuurlijk niet. Wat wel belangrijk is, omdat je met poeders werkt. Het is natuurlijk anders met nagellak. Maar ook met nagellak deed ik altijd dan een placemat op mijn tafel leggen. Om mijn tafel te beschermen. Had ik ook deze bijgekregen naar de matje. Om ervoor te zorgen dat er niks op je tafel komt. En de poeder is natuurlijk anders dan nagellak. Maar wel heel fijn om dit inderdaad te doen. Mijn tip is ook, leg echt iets onder die... Onder de set als je bezig bent met nagellakken. Eigenlijk afpoederen. Zo moet je het eigenlijk meer zien. Nagellak om te poederen. Ik ben echt helemaal om. Ik vind het fantastisch. Dat ik het mocht testen voor jullie en een review deed. Heb ik ook nog 10% korting voor jullie. Om dit inderdaad ook te testen. Kies wat voor jou het leukste is. Als je denkt van ik wil zo'n pakket tegelijk met mooie kleurtjes. Of inderdaad alleen de basisdingetjes. Ja, ik kan niet anders zeggen dan dat ik helemaal om ben. Zonder pijn en zonder irritatie of noem maar op. Ik vind het een heel fijn product. En ik denk dat dit gewoon mijn lifestyle nagellak wordt. Ik zou zeggen heel veel lak, poeder, nagelplezier. Ik ben heel erg blij om dit te testen. En ik ga snel weer door met lekker shoppen. Een week later, die zit nog steeds erop, ga ik verder met kleur shoppen. Je ziet het al. Ik ben een zwart-wit. I know. Rebels me, hè? Rebels Edith. Maar kleur. Ik ben nu een Zoetermeer. Dus ik ga even kijken wat hier allemaal qua kleur te vinden is. Waar ik steeds achter kom is dat mensen niet snel voor kleur durven te kiezen. Ze durven het niet. Of het is onwetendheid. Van ik weet echt niet welke kleur mij staat. Wat mij mooier staat of niet. Of wat ik juist niet wel kan hebben. Wil je meer over kleur weten? Ik heb een hele uitgebreide video gemaakt over kleuren. Ben je een cool of warm type? En welke kleuren kan je dan dragen? Dus als je die wilt zien, check even de video. En dat is hetgene wat ik inderdaad... Ja, mensen zeggen van ja, dan ga ik maar voor zwart of grijs of wit. Of ga zo maar door. Zo mooi, man. Het gaat er niet worden. Daar ga ik nooit op lopen. Wat heb ik uiteindelijk gekocht? Deze onwijs cute sandaaltjes. Nou, ik ben de laatste tijd natuurlijk heel erg van de lompe schoenen, sandalen, laarzen. Ik ga zo maar door. Maar Edith kan ook soms wel heel erg leuk vinden om hakjes te dragen. Dus bij deze heb ik deze gekocht. En ik moet je zeggen, dit loopt echt heerlijk. Het zit echt zo'n soort anti-slip rubberachtig zooltje. En die hak... Mij moet je niet aankomen met Queenie hakjes, want dan zag ik door elke stoeptegel. Vooral ertussen. Maar dit is echt ideaal. En ik dacht echt, nou, zal dat echt lekker zitten? Ja, het deed het ook. En weet je, ze waren niet 14 euro, maar nu afgeprijsd voor 8 euro. Ik dacht, oh my god. Zeker met de blik op mijn vakantieweekje is het wel heel erg leuk om mee te nemen in mijn koffer. En zeker voor als ik leuke shoots doe. Het is natuurlijk een heel erg leuk schoentje. Dus die heb ik sowieso meegenomen. Laat in een comment achter welke kleur jouw favoriet is. En misschien zelfs een kleur dat je denkt, nou dit vind ik echt zo afschuwelijk. Zou ik nooit dragen. En wie weet ga ik daar een keer een video over maken. Denk je nou, ik durf niet inderdaad mega fel een kanariepietenpak aan te doen. Of een knalroze Pink Panther suit. Ik snap je. Als je nooit kleur draagt en je gaat vanuit zwart naar full color... Meid, dat is alsof je de marathon gaat rennen zonder dat jij je hebt voorbereid. Zo moet je het zien. Het is een mega challenge. Je kan niet van dag 1 naar dag 2 en dan 1 keer 40 kilometer rennen zonder te oefenen. Dus ik zou zeggen, maak daar kleine stapjes in. Dus als je altijd zwart draagt, kies dan bijvoorbeeld met dit. Inderdaad, ik ben geen voorstander van zwart met kleur, maar doe het heel subtiel. Of zeg van, hey, ik ga in plaats van zwart... donkergrijs of donkerblauw. Maak daar stapjes in en ga dan combineren. Als je altijd een Dracula bent, dan ga je niet in één keer als een zuurstok door het leven. Bij Nora. Ik vind het toch echt wel een hele leuke winkel. Ze hebben heel veel leuke printjes, leuke kleurencombinaties. Mooie materialen, moet ik zeggen. En ik was verliefd. Ik ben verliefd op dit douche. Ik heb deze meegenomen. Kijk hoe tof met ruffles. Ja, het lijkt een beetje bohemian, maar het is maar net wat jij daarmee doet. Ja, ik hou ervan. Het is natuurlijk inderdaad een beetje paisley print.
Kan ook heel erg leuk voor de herfst, winter, hele jaar door. Lente en de zomer. Dus echt heel erg leuk blouseje. I love. Ik heb de 48 meegenomen omdat hij lekker wat ruimer valt. Daar hou ik altijd wel van. Dus een, ja, heel kleurrijk, maar ook alweer gedempt. Leuk printje, heel blij mee. En hij was, even kijken, 34,95. Goed, het mooie weer komt eraan. Dus ik zou zeggen, kijk eens verder dan zwart, wit, grijs of beige. Ga eens voor kleuren dat je denkt van, hey, deze keer, deze zomer ga ik ervoor en ga ik lekker een kleurrijke zomer tegemoet. Ik hoop dat je geïnspireerd bent door wat er in de winkels hing, wat tipjes die ik gaf en ja, gewoon, ga gewoon lekker combineren. Dus ik zou zeggen, dankjewel allemaal voor het kijken en tot snel weer. Bye!